Goeiedag. Goedendag. We zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Oh. En de vraag is, wat hing het op jou boven de bank? Boven de bank? Ja. Mag ik even denken. Hier, boven de bank? Ja. Mag ik even zien. Wat hing het er iets apart? Er hing een schilderij. En dan hing het een tekst. Dan hing het een klok. Mag we dat even zien? Ja, maar wel. Ja, als dat kind zat het mat, dan moet het maar zat kind. Juist. En dat geldt een beetje voor jouw leven? Van mijn leven. Oh jee, wat een vraag. Nou ja, zijn we nou wel? Er hing natuurlijk een poster voor het raam hier. Ja, klopt. Waarom is dat? Nou, dat weet je hem toch wel wat er gebeurd is. Dat is de ontvoering in Israël. En heb je dan een bepaalde binding met Israël of zo? Of dat je de... Zeker, ja. Ja. Oh, dat is een heel verhaal. Ik ben zelf gelovig. En nou, ja, in de christelijke wereld is Israël natuurlijk, die speelt in de Bijbel een heel belangrijke rol. Ja. Een superbelangrijke rol. En uiteindelijk, dat speelt als in de eindtijd, speelt dat ook een belangrijke rol. We hebben net zo lang meer, denk je. Als je het Bijbelverhaal een beetje kent, dan weet je dat er een reset komt. De WEF had het over een reset, maar de Bijbel had het ook over een reset. En die denkt er een beetje over als dat hoor, maar niet tegen wat meer, dat kun je wel een beetje zien. Tijdens jouw leven? Tijdens mijn leven nog wel, ja, dat denk ik wel. Ja. Wat gebeurt er dan, denk je? De Bijbelse eindtijd, dat had uiteindelijk een reiniging in ja, dat is al heel proto-meestal 60 jaar. En ben je nog op een bepaalde manier dat je daarop tarierde of zo? Of dat het... Speelt het oors nog een rol in je leven? Ja, het speelt een belangrijke rol in je leven. Ja. Ja, zeker. Dat je eigenlijk wacht je op dat moment? Nou, net wacht je. Ik ben gewoon met dingen bezig. Maar dat ga ik zelf voor de camera net vertellen. Oké. Dat, Je bent een beetje aan het voorbereiden op dat? nou, onder andere, ja. Oké. Ja, dat is wel een ding wat mij wel bezig houdt. Ja, laat ik het zo zeggen.